Gisteren was het zover. Ik ga op vakantie. Na 2 jaar ga ik eindelijk weg. Net zoals sushi op zo'n lopende band komt. Oh, ja. Weet je wel, dat je denkt, eten. En nu, boek. Applausje voor jezelf. Nee, jullie hebben echt wel heel hard gewerkt. Ik kijk altijd naar... als ik kijk naar gisteren, hebben jullie echt wat gedaan met de feedback. Ik maak eigenlijk een soort van lerarenreclame. Ja, ik maak eigenlijk lerarenreclame. Nou, hoe mooi voorbeeld was dat? Met 52 kinderen. Er zijn geen leraren. Dit gewoon Henk. En die zit hier gewoon. En daar hoef je helemaal niet bezig mee te zijn. En ik ga echt niet zo lesgeven. En daarna gewoon plat, kloffie aan, bank, serie. Ik ben moe, man. Een hele goede morgen. Het is vandaag donderdag 26 augustus. Ja, 26 augustus. Ik ben onderweg naar school. Ik parkeer hem altijd iets verder. En dan ga ik dat stukje even lopen. Want anders moet ik de hele tijd bochtjes maken. Extra meters. Extra benzine. Extra geld. Ik heb heel kort geslapen. Ik sliep pas... wat is het? Tegen 12. Want gisteren was het zover. Ik ga op vakantie. Na 2 jaar ga ik eindelijk weg. Uit Nederland. En eerst wilden we naar Griekenland. En we hadden al bijna waren we ready om te boeken. We waren nog aan twijfelen tussen 2 hotels. En toen dacht ik, even kijken waar die bosbranden zijn. En die waren precies op het eiland waar we heen wilden. Dus dat ging niet door. Van de baan. En toen was het al best wel laat. En toen kwamen we toch van, ja, maar dan moeten we meer betalen. Want dat was iets van €500. Ja, dan moeten we gewoon 5 dagen en dan 900 gaan leggen. Want... weet je, laat maar. We moeten gewoon weg en we willen ergens heen. Nou, toen zei ze... Oh, hey. De deur gaat niet open. Nee. Nou, meeneem mijn verhaal. Ja, ik ga hier nog 10 minuten. Niet. Ja, echt wel. Nou, wordt vervolgd. Nou, we staan voor een dichte deur, want onze school gaat niet eens open. Ik heb namelijk een vakantie geboekt. Nee. Ja! Dus ik wilde eerst naar Griekenland met Naomi. En, maar dan hadden we bijna geboekt. We waren aan de twijfel tussen 2 hotels. En toen dacht ik, laat ik even bosbranden opzoeken. Was precies dat eiland. Ik zeg, ja, maar daar ga ik niet heen. En vandaar dat het zo goedkoop was. Zij zei, oké, maar dan moeten we gewoon meer gaan inleggen. Ik zeg, dat is jammer. Dan moeten we inderdaad 900 gaan inleggen voor ontbijt en 5 dagen of zo. Ik zeg, ja, dat is het. Dat moeten we dan wel doen. Dus op een gegeven moment zeiden we, dan doen we optie 1. En we hebben Gran Canaria alles bekeken. Toen zeiden we, maar Joyce, dan gaan we toch gewoon... Ik zeg ja, hè? Nee. We gaan naar Ibiza! 8 dagen! Ik kwam per ongeluk op 8 dagen, want er was een last minute korting. €700 maar! Oh. Linda, bedankt. Linda, bedankt. Nou, ze gaf er een beuk. Oké, vandaag hebben we spelling en rekenen. We gaan even lekker knallen met z'n allen. Ik ga het propjesspel doen. Waar zijn mijn propjes? I'm not kidding. Oh, daar. Ik heb dan de propjes geschreven en wat ze moeten doen is, ze krijgen allemaal een propje en ze gooien, kijken ze naar het woord. Nou, ik pak deze even. En dan kijk ik en dan staat erop dinosaurus. En dan moet ze meervoud van maken en dan moet ze nadenken, hoort dit dus bij de lange klank, de korte klank of allebei? Wat horen ze? Dus die ga ik vandaag doen. En we hebben gym. En dat is wel even lekker. Want tijdens gym kan ik dan mijn weekplanning doen. En ik ben ook Dalton-coördinator. Dus dan zal ik even team informeren over de cursus die we met de hele school gaan doen. En ja. Verder
met de klasafspraken en ik wil de vlogafspraken bespreken. Want vorig jaar merkte ik dat er kwam een punt dat kinderen toch het soms vervelend vonden als ik het niet zei. En ik ging ineens filmen. En daar hebben we gewoon een klassengesprek over gehouden. En dit jaar wil ik er dan mee beginnen. En dan heb ik hier geschreven, dit vind ik fijn en dit vind ik minder fijn. En hier dan de vlogafspraken. Oké, vandaag is het dan weer vlogdag. Vandaag gaan we ook afspraken maken over het vloggen. Verder hebben we gym voor het eerst. En jullie hebben voor het eerst van meester Kevin gym. Yes. Kennen jullie meester Kevin? Nee. Oh, hij is een hartstikke aardige meester. Grote meester. Jullie hebben allemaal een boek op jullie tafel. Ja. En nou heb ik al een paar gehoord. Maar juf, dit is echt niets voor mij. Een juf, ik heb een meidenboek. Of... Klopt, ik heb gewoon willekeurig uitgedeeld. En als het goed is, heb je ook gekeken naar het boek en misschien de achterkant gelezen. We gaan boekensushi doen. Huh? Kennen jullie dat? Nee. Oké. Okay. Boekensushi is, je leest een boek en dat doe je 2 minuten. Je begint ergens, doe je zo met je vinger. Mag ik een boek even? Carrie Slee, Spijt. Filmeditie. Dan doe je... En daar ga je beginnen met lezen. Gewoon willekeurig. Ga het niet uitzoeken, want dan ben je tijd kwijt. En je gaat dan 2 minuten lezen. En dan zeg ik sushi. En dan leg je hem even op je tafel. Kies je kort even een beurt, van wie had er een leuk boek. Vertel er even kort over. En dan schuiven we hem door. Net zoals sushi op zo'n lopende band komt. Oh ja. Weet je wel, dat je denkt, eten. En nu, boek. dus dat gaan we zo doen. En misschien vind je dan een leuk leesboek. En heb je die nog niet gevonden in de boeken sushi. Dan kun je op een ander moment even rustig met mij naar de bibliotheek. Of hem even ruilen om de boeken die ik hier heb gezet. Er werd ook gevraagd, mag ik ook een boek van thuis meenemen? Dat is oké. Als je maar je naam in het boek schrijft, dat lijkt mij heel erg handig. Dan moet je wel beseffen, ga ik hem dan... Als je ook thuis leest, elke dag meenemen naar huis en dan weer naar school. Dat is even iets wat je moet afvragen. Veel leesplezier. Wie heeft er een leuk boek? Dat zijn veel vingers. De Grijze Jager, oké, vertel. Je hebt goed onthouden wat je hebt gelezen. En wat trekt jou nou aan in dit boek? Ken je het boek toevallig? Ja, ik heb hem thuis ook, maar ik ben hem vergeten bij mijn opa en oma. Ah, dus je kent het boek al. En wat is het dat jij dit boek leuk vindt? Is het de manier van schrijven? Is het spannend? Is het het verhaal? Ja, ja, het moet je pakken. Ja, het gaat er ook om hoe wordt het geschreven, trekt het me. Kijk, ik ben zelf persoonlijk heel erg van de ik-persoon. Ik vind het heel fijn om een boek te lezen vanuit ik-perspectief. Omdat ik me dan beter kan inleven. Dat vind ik bijvoorbeeld heel erg fijn om te lezen. Ik vind wel dat jullie echt heel hard hebben gewerkt. Dus daarvoor wil ik sowieso 2 letters ophangen. Mag jij even doen. Dus applaus voor jezelf. Nee, jullie hebben echt wel heel hard gewerkt. Ik kijk altijd naar... als ik kijk naar gisteren, hebben jullie echt wat gedaan met de feedback over afleiden. Ik denk dat het veel minder was. Het was alleen nu... We hebben geen tijd. En we hebben gym. En dat vind ik vervelend. Maar jullie hebben wel hard gewerkt. Dus dan is het nu even klaar. Vind ik. Lege tafel, jas aan, gymtas. En dan ga je netjes zitten. Go. En we gaan naar de gym.
Dus de opdracht is dat ze op de mat moeten liggen en dan halverwege moeten ze aan de andere kant van de mat. Maar ze mogen toch niet op de grond? Op de grond, opnieuw. Oh, niets is gezegd dat de persoon er niet af mag. En nee, dat had je niet bedacht, toch? Of wel? Nee. Dat is het eerlijke. Ja, maar dat vind ik zo mooi aan deze leeftijd. Om alles een opdracht te geven, maar vrij te laten. Dus als ik bijvoorbeeld zeg, maar trefballen. Ja. En ze gaan lopen met de bal. Ja. Dan zeg ik, mag je lopen? Ja, heb je niet gezegd. Oké, perfect, als je goed gedaan. Vanaf nu mag je niet lopen. Ja, ah ja. Zo kom je ook tot geniale oplossingen. Maar, het is inderdaad niet gezegd, de mat moet draaien. Nee. Zonder dat de mat niet op de grond komt. Maar je hebt niet gezegd, de persoon die er niet af mag. Ja, precies. Dus... Dus het is wel geniaal dat ze dat dan zelf kan bedenken. Ja, ja, leuk. Leuk. Oké, kinderen zijn naar de gym. En alle toestemmingsformulieren zijn bijna allemaal binnen voor YouTube, Instagram en TikTok. En op YouTube heb ik dit keer een onderscheid gemaakt tussen beeld en geluid. Omdat, maar beeld is sowieso niet echt aan de orde. Want ik breng ze alleen maar beeld met de kampdagen en de musical soms. Maar met geluid heb ik dus nu een onderscheid gemaakt. Dat als een kind iets zegt, dat dat ook niet mag, zeg maar. En ik heb wel een aantal die daar geen toestemming voor geven. En dat kan ik ook wel begrijpen. Want misschien is het ook wel dat een kind iets zegt. En bang dat ik dat erin laat. Maar dan ben ik blij dat ik daar toch een onderscheid in heb gemaakt dit jaar. Dus beeld en geluid. Want het kan zijn dat je iets zegt en het staat dan wel op het net. Dus ik ben wel heel voorzichtiger mee. In principe filmen in beeld. Dan weet ik in ieder geval dat als iemand per ongeluk in beeld komt, dat het mag. Nu ga ik mijn weekplanning maken voor volgende week. En ik heb al gezien dat rekenen echt wel een paar dingen niet meer in het hoofd zitten. Dus die ga ik vooral vullen met cijferend rekenen en zo. Spel is wel leuk. Maar ga ik dat allemaal halen? Dat is het. Ga ik het halen? 15:15 en dan 1:00. En dan hebben we nog maar heel weinig. Die vlogafspraken moeten we als eerst doen. Laten we daarmee beginnen. Die zijn echt belangrijk. Vlogafspraken. Klasafspraken moeten dan echt morgen. Want daar moet je goed de tijd voor nemen. Dat moet niet hapsnap werk zijn. Dus dat ga ik even verzetten. En de motor en benzine wil ik eigenlijk vandaag ook gaan doen. Wie weet eigenlijk waarom ik film? Om andere leraren te inspireren door zeg maar te laten zien dat je niet alleen maar bezig hoeft te zijn met werk, maar dat je ook af en toe een grapje kan maken of zo, of een buitenles. Oké, inspireren, buitenles, grapje maken. Ja? Het is ook een soort van uw beroep en ik plaats het dan ook op YouTube. Ja. En u maakt eigenlijk een soort van lerarenreclame. Ja, ik maak eigenlijk lerarenreclame. Nou, hoe mooi voorbeeld was dat? Met 52 kinderen. Er zijn geen leraren. Hé, is dit leerkracht zijn? Oh, het is niet alleen maar rekenen, taalspelling en dan alleen maar dit. Maar werkvormen, buitenlessen. En tuurlijk, het kan niet altijd feest zijn. Maar wel om anderen eigenlijk te zorgen dat ze het juf zijn of meester zijn. We hebben ook mannen nodig. Anders is het een beetje saai met al die juffen. Sowieso nu allemaal juffen die het allemaal beter weten bij elkaar. Dat is niet altijd even goed hoor. Vertel. Ik vind het ook leuk. Ik vind het ook leuk om te doen. Ik bedoel, niet iedere juf moet nu gaan vloggen. Dat zeg ik niet, want de ene die... zal daar wel of niet voor gemaakt zijn. Het moet bij je passen. Dus nu heb je gezien... Hè, wanneer film ik bijvoorbeeld? Bijvoorbeeld gewoon
Wanneer u dingen echt op de klas doet bijvoorbeeld. Oké, dingen met de klas. Tekenen. Tekenen, als jullie bezig zijn. Als we aan het werk zijn, hoeveel bent iets daar uitleggen. Oké, werk of uitleg. Maar het kan ook wel zijn dat ik gewoon een les film. En dan is dit gewoon Henk. En die zit hier gewoon. En daar hoef je helemaal niet bezig mee te zijn. En ik ga echt niet zo lesgeven. Nou, en dat is dus keer... Dat ga ik niet doen, dat is raar. En als ik het een keer doe, dan kijk ik jullie aan. En dan ga ik niet zo praten. Want dat vind ik gek. De camera is niet belangrijker dan jullie. Ja? En dat is waar ik ook afspraken over wil maken. Het is niet zo dat als ik film, dat jij daarvoor moet wijken. Snap je wat ik bedoel? Dat je daardoor geen vragen gaat stellen. Want dat was op een gegeven moment vorig jaar. Dat sommigen dachten, oh, maar mag ik dan nu wel wat vragen? Of ze durfden geen vragen te stellen. En dan denk je, huh? Ja, ik was dan een les aan het geven. Ik heb nog niet gefilmd tijdens een les, volgens mij. Dan was ik een les aan het geven. En toen kwam uit de vlogafspraken dat kinderen er tegenaan liepen dat ze geen vraag durfden te stellen. Omdat ze bang waren dat het erin zou komen. Snap je? Dus dacht ik, oh, maar dat is ook niet mijn bedoeling. Sommige kinderen hebben zo'n YouTube-kanaal gemaakt. En dan, hi, ik ben die. En dan gaan ze iets doen. Maar besef wel, als je eenmaal iets op internet plaatst, kan het overal komen. Iedereen kan eigenlijk al mijn video's gaan delen. En stel nou dat je iets zegt waar je het niet mee eens bent. Daarom moet je altijd voorzichtig zijn met wat je doet op social media. Tevens op TikTok. Tevens op Instagram. Kijk uit met je reacties die je plaatst. We gaan er echt wel een keer over social media hebben. Wat heb ik? Dit vind ik fijn en dit vind ik minder fijn. Ik heb het nu per tweetal gedaan. En als er iets persoonlijks voor jou is, dan kan je je naam erachter zetten, zodat ik het weet. Of je moet het even apart inleveren bij mij. Het gaat erom, wat vind ik fijn? En gaat het over werk? Nee, je hoeft het niet. Omdat we nu gaan we. Ik vind het fijn als ze ook respecteert wat je wilt. Dat is fijn. Ik vind alles goed en ik vind wat ik minder fijn vind is ook eigenlijk helemaal niks. Ik vind eigenlijk alles prima. Je vindt alles prima, dus alles wat je zegt, als ik zo langs jou film, als ik achter je sta film, dat als ik nu film. Dat vind ik niet erg. Nee, dat is niet erg. Dat vinden jullie helemaal niet erg? Nee. Kijk, in welke afspraken denken jullie dat de klas nodig heeft? Ik denk dat als de degene die het niet willen, dat daar rekening gaat. En hoe hou ik daar rekening mee? Dat hun het opschrijven. Omdat u eerst voor de vlog gaat zeggen, ik ga nu vloggen, dus... Diegene die niet gaat, dan moet, als je een vraag hebt, dan... Oké, dus jullie kunnen beter aan de achterkant beginnen met de afspraken. Oké. Want jullie maakt het niet uit en dat is oké. Maar bedenk dan wel, wat zou dan de juf kunnen doen voor de anderen die het misschien wel spannend vinden of gek of heel erg aan moeten wennen? Hoe kan ik daar wel rekening mee houden? Ja. Ja? Ja. En ik hou de deur open. I'm watching you. Mag ik nog meer voorbeelden geven? Kijk, ik zei net, want sommigen weten het echt niet wat ik soms doe. Het kan ook zo zijn dat ik een keertje hem zo zet. Die gaan dan bukken als ik hem neerzet. Niet doen, want je ziet het toch niet. En ik knip je sowieso. En dan ben je bijvoorbeeld aan het tekenen. En dan ga ik hem helemaal versnellen. Dan leg ik hem even neer. Vind je dat dan vervelend? Ja, niet zo voor jou, maar stel jij bent bezig, dan zet ik hem bijvoorbeeld zo neer. Vind je dat dan vervelend? Als ik zo film. En jij bent aan het werk. Ja. Je hoort me niet, maar je hoort voetstappen. Maar ik doe wel zo. Het enige wat ik zie is je haar en je armen. Ik vertel gewoon alles wat ik doe, want dan ga je ook niet gek kijken. Sta ik hierop. Ik switch. Switch. Wat is I am smart? Ik ben slim. I'm unique. Ik ben uniek. I
got many talents. Ik heb meerdere talenten. Ja. I am myself. Ik ben mezelf. I like challenges. Ik hou van challenges. Ja, maar dan uitdagingen. Opdracht. I am respectful. Ik ben respectful. My voice matters. Mijn stem. Mijn stem is ook belangrijk. Ja. I want to move forward. Ik wil lopen. Ik wil de leider zijn. Nee, ik wil vooruit. I learn from my mistakes. Ik leer van misstappen. Oh, dat is een Ja, I am brave. Ik ben braaf. I'm tough. Ik ben cool. Ja, ja. I am patient. Ik ben een patiënt. I am patient. Ik heb geduld. Nou, we hebben een vergadering. Ik heb het propjespel uiteindelijk niet gedaan, want de vlogafspraken waren belangrijker. Goeie afspraken. Ja. Ik heb ze even allemaal opgeschreven, maar het gaat voornamelijk om dat ik aangeef dat wanneer ik een vlogrondje loop, dat ik even vraag of ik de camera mag neerzetten om hun werk te filmen. En van bepaalde kinderen weet ik, oké, die wil gewoon liever niet dat als ze een antwoord zeggen tijdens een les, dat op de vlog komt. En sommigen vinden het bijvoorbeeld helemaal niet fijn als ik zo achter kom en loop te filmen. Dus het is goed om te weten. Het is wel heel veel rekening houden. Dus ik moet even kijken hoe ik dat ga vormgeven voor mezelf. Ik heb het allemaal opgeschreven, maar hoe ga ik dat realiseren? Zodat ik het niet vergeet. Maar ik moet natuurlijk ook, ik heb ook gezegd, ja, ik maak afspraak met jullie. Dus willen jullie dan ook aangeven bij mij, als je dat wil, dat ik eruit knip. Maar goed. Ik heb gevraagd om alle schriften dit keer open te leggen. Dat doe ik niet altijd, maar ik wil heel even kijken wat ze hebben gedaan. Omdat ze bij deze les echt moesten tekenen en echt moesten hun beschrijving erbij moesten zetten om het verhaaltje som, zeg maar, te visualiseren. Oké, ik ben weer thuis, maar ik ben echt zo moe en het zou vandaag dus mijn schoonmaakdag worden, zodat ik het weekend niet huishoudelijke taken wilde doen. En dat ik gewoon echt weekend, daar hoort niet bij nog eens werken en dan werken in mijn huis. Maar ondanks deze gigantische inkakker, denk ik toch echt dat ik ga vlammen nu. Ik ga denk ik dan niet dweilen, maar ik ga dan even alles opruimen eerst. Tops afnemen, mijn was opruimen en stofzuigen. En daarna gewoon plat, kloffen, bank, serie. Ik ben moe, man. Ja, het hakt er nu in. Net heel lang loopt te luisteren. Ja. Maar goed, tijd is om schoon te maken. En daarmee sluit ik hem ook af. Dus bedankt voor het kijken en tot de volgende vlog.